Está difícil prestar atenção a um partido de futebol se você tem uma dama maneira Aleksandra Milojevic está assistente. Toda a atenção de fanático não estava arriba Aleksandra, que ainda vira uma sensação riba internet como assistente de futebol mais sexy do mundo. Tá comigo? E Aaron Winter, técnico diretor de AVB, algum treinador local de uma clínica de futebol, não muito na escola. Hopi muita de escola reaccionar a chamada de AVB para tomar parte na clínica que toma lugar no Complexo Deportivo Franz Figueroa. E meta está passeando muito voor Chiquito, kost básico de voetbal. Ik ben hier nu 1 maand ben ik hier actief. En, dit zijn een van de eerste activiteiten die we organiseren voor 8 scholen. Die hebben gekozen naar aanleiding van een idee om met name kinderen wat meer te zien hier ook op het eiland in deze leeftijdscategorie. En vandaar ook in samenwerking natuurlijk met Aaron Winter, die als gastdocent, als gasttrainer hier ook aanwezig is. Zal dit meermalen gebeuren? Ja, dit gaat zeker. Dit gaat ik zeg niet een permanent karakter krijgen, maar straks gedurende de vakanties moet het permanent ingevuld gaan worden. Hè. Dat, ook een beetje ter compensatie als de club het niet in staat is om het aan te kunnen bieden. Hè, dat we als AVB ook gebruik maken van de accommodaties. De kinderen de gelegenheid geven om elke dag actief te kunnen zijn. Ik denk straks, als we kijken naar deze jeugd, jongens en meisjes van 11 jaar. En ik denk dat straks ook weer wat kan betekenen voor de toekomst van Aruba. Dat als we kinderen in deze leeftijd vroegtijdig signaleren wat voor een vaardigheid die hebben, om die bij elkaar te halen. En niet te wachten tot het 15e jaar met een nationaal team voor Aruba, maar die veel eerder het spel bijbrengen, zodat ze later wellicht wat hoger kunnen voetballen.